Heel lang hoorde je rare verhalen over de Vegelingbuurt. Een achterstandswijk eigenlijk. Maar is dat nog zo? En hoe was dit vroeger dan, opa? Het was vroeger een hele nette buurt. Het was net zo'n nette buurt als dit vroeger ook was. Het Rooidorp, precies hetzelfde. Hele mooie huizen. Allemaal mooie hekjes, mooie tuinen, bloemen erin. Het was allemaal heel mooi. Eerlijk waar. Ik heb er jaren doorheen lopen met mijn viskar. Ik denk dat ik zal het niet overdrijven, maar dat ik wel 25 jaar iedere avond door die buurt heen ging. Ik kwam hier weg, door het Rooidorp heen dan, en dan ging ik door de Vegelingsstraat heen. Het was altijd keurig, netjes, was opgeruimd, was geen rommel. Je zag geen rommel in de beken staan. Dat is later allemaal verpauperd. En hoe denkt opa dat de wijk er over ongeveer 50 jaar uit zal zien? Nou, dat zal ik je vertellen. Als de mensen allemaal zo netjes binnen als dan zie ik het niet meer, want dan zijn mijn voeten nog koud hoor. Zullen we nu een rondje door de wijk lopen? Je wilt wel eens met eigen ogen zien. Nou, dat kan wel. Kan je de mooie huizen allemaal zien? Ja. Wij hier wonen, hebben we geprobeerd om daarachter een hele mooie slaapkamer te maken. Helemaal, want Utie en Wensen sliepen hier en Geertje sliep er daarachter. Ja. Nou, maar toen we weer terugkwamen, toen is gerenoveerd, we hadden maar 2 slaapkamers, dus we konden hier nooit weer in met dus 5. En toen hebben we dat huis gekregen. Goeiedag. Hier gewoon eerst maar. Goeiedag. Kun je wel komen? Ja, wel niet. Kom maar weer bij jou komen. Kom maar in. Ik had je liever even hier in de deur hebben willen. Kijk, toch kom maar in. Kom maar in. Ja, kom maar in. Ja. Dat ben je onweer geworden, man. Nou. En voor 14 dagen terug ben ik bij de diëtist geweest voor de suiker en weer een kilo groeit. Oh, nou wat Ben ik ik gezegd, ik denk het. Ja. Ik zie net dat het. Oh, is zorgen hè? Ik Zorgen. zie net dat het Ja. knop weer. Ja. Dat Ja. je aan het praten bent, hè? Ja, Dat ja, Nou, we willen het even over vroeger hè. ja. Hoeveel jaar wonen jullie hier nou? Nou, dan maak ik eens even nadenken. Oh, komt niet op één aan hoor. Wat hè? Komt niet op één aan. Ja, wie hier en hier ben ik, 3 hier, dus dat is, wat hier weer? Ik zal u even helpen. Ja. Wij wonen hier nou 31 jaar. Na de renovatie. Hier. Ja, u woont hier ook 31 jaar. Na de 35 is dat al. Dat is al 35 jaar hoor. Ja. Je ken jullie hier wonen, maar wij niet. Dan waren jullie zeer elkaar. Dat kan wel wezen, ja. Want, hoe bevalt het je hier nou nog? Best. Mooi, Ja. mooi. Ze Ja. moeten mij hier wegshowen, anders ga ik hier niet weg. We lopen hier ook wel eens weg hoor. Als je boodschappen doen met je zoon. Ja, dan loop ik naar de dan ga je auto, erheen. maar Ja. verder loop ik Nee, niet ver meer, hoor. nee. Hier. We hebben hier Ja, de maar stad dat, met. oh, ik dacht dat dan de dieven van huis af te halen. Ja, oh. Om je geld te Hier passen. komt dit me niet centen, zeg. Nee. Maar ik moet er wel mee lopen, anders kan ik niet meer lopen. Nee. Dat werd heel wat. Ja. Ja, de gang moet erin blijven. Ja. Ik ben verloren. Hè? Mooi, hè? Had je me Hè? zou vallen. Ja, maar dat moest ook, want anders is het niet echt. Nee. Dat is gemaakt. Kijk, ik had hier ook wel een paar dagen niet tussen komen kennen, dan had ik bij je zitten, dan hebben we repeteerd. En dan hebben we gezegd, Ja, nee. dat is niet echt. Dat is niet echt. Het echt blijven. Ja?
Hè? jeugd heeft tegenwoordig nergens verstand meer van. Nou ja, sokken nog wel, maar die jeugd, daar... Ja, weet ja, alles het ja, beste. weet alles het beste. Ja, dat was zij niet hoor. Te verleerd. Ja, dit is een dochter van Geert. En Ja. dat is een dochter van Geert voor die andere. Die ook. Die heeft nou een krant opgehangen. Ook zo dan, hè? Zijn jullie rond? Our hearts are racing, and tis will pass as you recall the moon in all its splendor. Your kiss, so very tender. The words, will you surrender? Zit hier veilig altijd. En iedereen, ja, ik ben hier nou allemaal nieuwe mensen. Maar die hier lang woont, die vuilen hier allemaal aan mij. Aan ons. Ja. Ja? Ja, iedereen die kent ons hier. Ja. In dit huisje heeft Reuma. Ja. Ja, je man smidden dat niet. Ja, wel. Ja, maar jouw muziek, dat Ja, kan je ik ook ben, niet. Nee. ik ben zo half. Maar jij wel pech. Hoezo? We kregen een man 1000 gulden, jou en ik, gaan we dat deden, euro's. Euro's. Dan Ja, strik ik die 2000 op. Ja, nee, Ja? Ja, Hoe gaat het anders? Nou, Nee. nou. Nou, het is toch zo? Ja, Ja. ja. Nee, maar kijk, die jeugd die bouwt weer wat anders op. Daar moet je om denken. Daar horen wij niet meer bij. Nee, maar die bouwen niet zo goed op als wij. Nee, dat is wat ik met je eens. Oh. Nee hoor. Hè? Dat laten De we. gloriaria met Jelle voetballen. Ja. Ja. Ja, mooi Ja, altijd. dat is toch hartstikke mooi. Ja. Ja. En voetbal doet niet meer, want dat is gebeurd. Jelle, krijg die is een overweging. Ja, hier.